je daar kan vissen. En om het varen en de zeehonden. En om er op vakantie naartoe te gaan. Friesland cool, want het heeft rust, water en geweldige mensen. Ik vind Friesland heel erg gezellig. Lekker schaatsen, lekker eten, lekker drinken. Volgens mij houdt het ook veel van hartjes en van liefde. Omdat het teken van Friesland zijn hartjes met blauw en rood. En daar hou ik dus heel erg van. Ja, voor de rest heb ik niet echt veel wat Friesland voor mij leuk is. Ja, het is gewoon een leuke stad.